Nou, in de C-klasse waren, lid misschien jongens, waar dit skip van vroeger Siep Meijer, 4 keer kampioen in de A-klasse. Maar nu zielt de dochter Vrouwtje Meijer erop en die mag dus in de C-klasse aan de gang. En die is de derde winnares worden, 4 keer eerste en 2 keer tweede. Nou, dat is een prima prestatie. Aad de Boer, die waren eerste in de B-klasse. Die shot het heer even oer en die weer 4 bij de beste. Wisse Banstra die promoveert ik naar de A-klasse, maar die stijgt via het derde plakje. En Robert de Jong die stijgt ik naar de A-klasse, die komen weer waarom. Nou, en dan waar dat scootje van Venema, dat was kampioen in de Lietse A-klasse. Hey, zit Amsterdam ik al? Nou, die Chauvaanse wel een keer weer. Dat shirt had er nog aan. En Sietse Broersma, die waren tweede in die Lietse A-klasse. Nou, dan wien we wat daar om het feit dat we wel starten kennen. Waar een mooie koelte weer er toch weer op de IJsselmar. En dan ging je weer bij het gemaal bij naar de dicta en dan weer om en dan zie je er een gate in. Tony Brundle, hij start in de midden en hem en Jelle Talsma gaat het in deze midden. Jelle Talsma die zit hier en die zit een beetje leger als Tony Brundle die tegelijk met de Jestermar er van Trogon zit wat aan de lege kant. Er zit nog een onder en een shot is even en het denkt al het is net goed. Sibo Siesling die ziet het er en die kwam goed langs. Maar ja, dan kom je over stuurboord verzeld en die bakboordskippen had de voorrang. Dus de Jestermar die voor, dan komt Sibo Siesling er ongeveer omheen. En dan zei Tony Brundle stuur ik de Jelle Talsma dan liets eindje omheeg. En dan kan ik mooi om die tonnen komen en dan komt Jelle Talsma achter me. En ik mij het plakjes op verliezen. Dus dat is voorlopig voor genoeg. Dus Tony Brundle ziet wel redelijk restig. Henk rechts kwam daar nog op een door de wezen tussen. En die man die ging dan verder. Wie wel wat een gedrang bij die eerste tonnen. Wie was moeilijk om daar omheen te komen. Maar uiteindelijk rekten ze alle 14 los. En dan koert naar de onderkant gaan. En dan mocht je van 2 plakken kiezen. Dus dit ben de eerste 4. Die gaan dan voort. Jestermar leidt een heel beetje voor. Die kiest de onderkant. En Tony Brundle kiest de orenkant, de heugenkant van de gate. Om het samen te zien. En dan kan je eigen paard zieken. En dan kan je mooi alleenig zielen. Zonder dat je een boven je had. Dat is het voordeel van dat gotje aan de onderkant. Maar de scoort even goed aanlutsen worden. En die man die ben heel goed daarop traint. Om dat in één keer goed te doen. En dan komt het zakleer. Door ze bij Sibo Siesling. En die had Jelle Talsma al boven hem heen. En dat betekent dat Sibo Siesling langzaam weer achteruit zakje zil. En dat maskert hem net verzeld. Nou, dan komt Jestermar op de tonnen aan. En Tony Brundle, die komt door stuurboord. En die komt er net helemaal aan te pas. En dat betekent dat de Jestermar eerst gaat. En dan komt Henk rechts er nog tussen. En voordat Tony Brundle aansluiten kan. Want die moest even een gotje meisje laten verzeld. Nou, dan zou je in het vaderwiese rek Tony Brundle hullen omheug. Dat weer wat raar. Henk rechts had 2 keer bezocht om hem daar wat omheug te krijgen. Nou, en deze keer toen weer het Tony Brundle wat zien. Het weer met hulpvolle moeite dat er goed bij de onderste tonnen kwam. Maar het hier even wat lang werkt. En ik denk dat het eerste moment weer dat je een beloerige scribiënties in de kont zien kan hier. Maar goed, Jelle Talsma gaat dan tegelijk om de oren tonnen Tony Brundle om deze keer. En achterin de lege woorden, ze nog maar even zeggen. Prachtig beeld met de jonge Rijn. Maar hij zielt net één voorbij. En dat betekent dat hij degradeert als enige de lege woorden in de A-klasse. En de jonge Rijn bloedt dus in de A-klasse. En dat kan wel verder vertuten had. Mooi beeld in de lemmer met gemaal op de achtergrond. Schitterend. De loft. Ja, de loft bleef heel mooi. Zeker voor Jestermar. Mooi voorop. En die man die zwarren ervoor dat ze signaleerden dat bij de voorgaande dagen dat het wat minder ging. Dat je dat ik weer oerheilig kennen, dat je dat weer oeroefening kennen. Henk rechts op een tweede plakje. En dan komt de rest er achter ons. Even zien hoe het met die man gaat, want dat is wel aardig. Er komt Jelle Talsma en Tony Brundle. Net dat het gevaar is, want er maar 3 plakken tussen zit, ik zei het al. Maar Tony Brundle komt elke keer oer bakboord en oer stuurboord komt dan Jelle Talsma. Die had ik geen oren kar, want die wol hult de oren kant uit. En die mat er achterlangs of die mat er onder draaien. Nou, dan kom je bij de ton en het is het prachtige beeld van Tony Brundle voorop met Jelle Talsma daar achteraan. Zeilen oergooien en dan weer naar die kant daar gingen zeilen. Daarna is het nog een keer oergooien, maar er zie je geen verwin meer in. Nou, en dan gaat het zo verder. Ja, Walter de Vries, die doet je volgens mij iets heel doms. Want hij maakt helemaal om Jelle Talsma heen. En als er nog gewoon tros hield wie in de oren tonnen, dan weer het al goed komt. Nou is er alles scoort, nu boord en met je 4 wij en dan met je een heuligere ombocht. Met je om nog om die bocht heen te komen. Daar hier wel meer in zitten van Walter de Vries. Dus die kwam ik net meer naar voren. Nou, en dan is het op een nij Jelle Talsma. Die draaien mat op Tony Brundle. Tony Brundle weer oer bakboord, oer stuurboord komt Jelle Talsma. En dan maakt
nou eens even zien wat er doet, Jelle Talsman. Die stapt oer het roer heen, doet het 1 keer de voest omheug, 2 keer de voest omheug. Dat is geen area Amsterdam, maar dat had er wel eens een keer heel prettig met Sielt en dat doet het nou dus even net. Prachtig beeld van Tony Brundle en de man uit de Gasmer. Had ze op wij binnen en dan vielen ze haar ik al heel lekker hier een mooi plakje in deze koer. Nou, dan krijg je een hele mooie situatie. Ik je hem even vertellen. Gele Tadema en Henk Recht die binnen aan het stoeien daar. Die gaan helemaal omheug. Tony Brundle komt aan de andere kant. Zie ik je maas maar ze gaan maar omheug en ze gaan maar omheug. En dan komt de zeil scoort van Henk Recht. Die komt in de vakken scoort van die man. En dan roets, wamsteen. Maar zien hoe sneller die protestvlag er is. Nou, en dan wordt ze 1 keer een rondje en 2 keer een rondje, meidje. En ze gaan haast naar het strand. Daar wil ze tonnen bij het gemaal leidt. En ze schreeuwen maar en ze schreeuwen. En dan gaat Henk Rechts een rondje. Maar die mat nevens Jester maar nog een rondje draaien. Want van die onervaring. Want dit is gewoon omdat er voortkomen moet. Nou, Tony Brundle maakt het er gebruik van. Gaat naar het onderste tonsje. En komt er voor Henk Rechts. Maar zelf misschien met de Jester maar nog een dueltje uitvechten kennen. In het laatste rakje op wij hun mooie finish. Nou, de gaat Jester maar valons. En dan even een mooi zegentje erin bij Tony Brundle in die laatste route. Maar dan zie ik dat het waar schitterend bleef. Net sinds dat het zou waren bier. En dan gaan die man, dan krijgt ze nog 1 keer Jelle Tols. Maar oh ja, die gaat er ook nog een keer achterlangs. Heerlijk is dat als je dat 4 keer beleven in zo'n wedstrijd. Dan weet je wel dat je echt baas blijft over de situatie. Nou, dan de situatie bij de finish. De Henk Rechts die komt er als eerste on, maar die gaat net over de finish. Die zei namelijk gisteren maar, ging hem eerst maar. En dan komt Tony Brundle en dan komt Henk Rechts. Nou ja, en Tony Brundle, daar blijven we even bij. Want die is de kampioen. En die man die juichen vanzelfs om het leven. Ze eindigen hier op een tweede plakje achter de Jester Mothers. En dan gaan de handen in de lucht voor een kampioenschap wat voor de 4e keer hellen wordt. Krijg ziet mij en nu ik Tony Brundle voor de 4e keer kampioen. Sanjon de 2004, 2006, 2008 en nu in 2012 weer. De Gasmer viert vreugde. En de man aan boord hadden alweer vreugde. Nou ja, ik zou zeggen, jongens, liet je maar even jaren, want dit is het.